zie een hele grote glimlach op je gezicht. Je zal ophouden maar leidt zien goed? Nee, dat is wel moeilijk. Ik fietste krek naar de baan daar en ja, dan ben je los van de groen. De banden die rekken het asfalt net. En ik dacht bij mezelf nog wist wat een luchtfietser is. Wat wie nou eigenlijk het plan van tevoren? Nou, het is een hele seizoen fjouwer hier opbouw. Waarbij dat is bepaalde periodisering proberen hest en dat is uiteindelijk zoiets van dit is hem. En dan de seizoenopbouw zodanig maakt dat het wist dat deze dag dat hij dan op zijn best is. Ja, en dan zoals ik naar het rijden zag, als hij in zijn flow komt en nou ja, goed, dan kan je niet in hem hè. En dat is uitkomen. Sven Kramer die joeg naar dat hij toen dat hij les was in regie. Wat wist daarvan dat hij dat zei? Ja, dan hier er misschien iets coacht willen moeten, omdat hij zei het, dus is het wier. Dus hij zal er heus net om liegen. En ja, ze werkte ik wel met toppers, dat ik me rent ik wel, dan die hit vaak maar dan rent naar de commentaar daar en dan dan zei hij steeds dat maar net en je me steeds maar hoe dit en steeds maar hoe dat, steeds maar. En dat is nou blijkbaar net die en nou ja, het is gruttelijk voor hem dat de les van de regen heeft. Maar hij moest ik niet doen.